bij de eerste repetitie van Domestica Rotterdam. We gaan volgende week ons eerste concert spelen in de nieuwe serie Lof en Lust. Sleeping Beauty is dit keer de titel van de serie. En ik ben echt heel benieuwd naar wat dat gaat worden. Dat is dan echt even oorlog. Het gaat over lust en over liefde. En uiteindelijk gaat het over vrede. En zo moet het ook een beetje klinken aan het begin. In het eerste concert gaan we ons inderdaad verdiepen in hoeveel schoonheid verdragen we eigenlijk. Dat is lastig in deze onrustige wereld, maar ik hoop dat we tijdens deze avond mensen kunnen laten genieten van schoonheid die er in de muziek natuurlijk altijd zeer goed hoorbaar is. En dat wil niet zeggen dat we alleen maar schoon zijn. De oudste componist werd in 1300 geboren en het laatste componist werd in 1992 begraven. En daartussen, al die eeuwen daartussen, hoort u met deze schoonheid. We gaan dit jaar weer een hele mooie voorstelling maken in wederom de prachtige Lauwenskerk. Ik heb de tekst al, heb ik al onder de neus gekregen en het wordt een bijzondere voorstelling. Weer in een hele andere vorm, andere muziek. Het gaat over schoonheid in alle aspecten, alle kanten. Schoonheid kan eigenlijk alles zijn. Dus niet zomaar alleen maar het mooie.